Aanstaande donderdag vieren wij een groot feest, groot en een klein feest. Het grote feest is van de herdenking van de glorieuze hemelvaart van onze Heer Jezus Christus. Het kleine feest is de viering van het 75-jarig bestaan van, het gereformeerde jeugdwerk in Nederland. Wij mogen om het kleine feest het grote niet vergeten, maar ook omgekeerd zou het van ondankbaarheid getuigen. We zouden de eer van onze verhoogde koning tekort doen, wanneer we niet zagen hoe hij in onze dagen voortgaat met zijn heerlijk werk, hoe hij ook vandaag door zijn woord en geest een jonge gemeente vergadert die zich vormen wil in zijn schone dienst. We mogen ons kleine feest vieren met de lichtglans van zijn grote feest. Daarom willen wij vanmorgen als gemeente van Christus onze bijdrage leveren in de feestvreugde van onze jongeren. En wel de beste bijdrage die een mens kan schenken, ons gebed. Wij slaan het oog tot God omhoog en bidden voor de jeugd. Het oude gebed van Elisa voor zijn knecht. Heere, open toch zijn ogen opdat hij zie. U weet wat de aanleiding was van dit gebed. De Syriërs waren tegen Israël een zenuwoorlog begonnen. Spionage en contra-spionagediensten waren volop in de weer. Het land was vol van duistere moordspelonken. Zo gaat het als daar met moord en brand van de vijand rondom zwerft. In zulke tijden trekken er wolken over het zonnige gezicht van een moeder die zich buigt over haar baby en vaders kijken opeens bezorgd, met bezorgde ogen naar hun jongen die van zijn bedje naar de bocht stapt. Nu leeft hij nog in een wereld van sprookjes en kabouters, van zijn avondgebedje en de rozen in de tuin. Maar straks zijn er raketten en spionnen die ons bedreigen. De mensen vroegen zich in die dagen af naar welke schermutseling de hel zou losbarsten. Er hangt over 2 Koningen 6 iets van diezelfde beklemming die zo weergaloos knap beschreven is in het boek. Op de laatste oever, nadat het noordelijk halfrond door een woest gebruik van waterstof en kobaltbommen is weggevaagd, weten ook de bewoners van het zuidelijke halfrond dat hun dagen zijn geteld. Met radioactieve luchtstromingen nadert de grote dood. De mensen zijn op de laatste oever gedreven. Even is er hoop als er toch nog morssignalen uit het noorden worden opgevangen. Maar als men op onderzoekers uitgaat, blijkt dat signaal veroorzaakt te worden door een tuimelraam dat door de wind bewogen, zo nu en dan, een sein sleutel valt. Als het raam is weggenomen, zwijgt verder het heelal en wacht alleen het grote sterven. Dat is dominee dat aanhaalt. In christelijk perspectief kan je dat zo niet doen. Ja, er hangt over dood dan in 2 Koningen 6 iets van diezelfde beklemming die de mensen van de laatste oever in haar wurgende greep heeft. Maar er is één geweldig verschil. Op de laatste oever worden geen signalen uit een andere wereld meer opgevangen. In 2 Koningen 6 wel. Het is de profeet Elisa die ze opvangt. Deze profeet hangt aan de mond van God. En wat hij van God hoort, geeft hij onmiddellijk door aan zijn koning en aan zijn legerleiding. Het gevolg is dat Israëlitische soldaten
telkens weer de schuilplaatsen van de Syriërs ontdekken en hun plannen, hoe listig ook, verijdelen. Vanzelfsprekend ontging dit de koning van de Syriërs niet. Eerst denkt hij aan verraad in eigen gelederen, maar een dienaar helpt hem uit de droom. Nee, meneer, de koning, er is daar een profeet. Dan weet de koning dat hij met zijn spionage op het verkeerde spoor is. De muren van zijn kamers hebben oren, de oren van de profeet. Daarom moet die profeet worden uitgeschakeld. En zo gebeurt het merkwaardig dat een arrestatieploeg wordt uitgezonden, niet om een gewapende bende onschadelijk te maken, maar om een weergaloze profeet te vangen. Er wordt niet naar gevaarlijke projectielen gezocht, maar naar gevaarlijke preken. De man die de signalen van God opvangt, moet worden ingerekend. Het land van Israël moet een laatste oever worden. Zo stelt de Syrische koning zich in dienst van Gods grote tegenspeler, de duivel, die er rusteloos op uit is om Gods signalen onhoorbaar te maken. En het leger dat 's nachts het beleg slaat op de deuren van Dothan, om de muren van Dothan, waar de profeet verblijft, ontvangt zijn commando's uit de hel, maar ook de dominee uit de hemel. Het kan echt geen kwaad als we vandaag opnieuw realiseren dat de strijd nog niet is uitgestreden. We denken daarbij vanmorgen met name aan onze 75-jarig jeugdwerk. Van dat jeugdwerk zou veel te vertellen zijn. We kunnen dat in een preek niet doen. Onze boodschap is niet de bondsgeschiedenis, maar de verbondsgeschiedenis. Er valt in de clubs en verenigingen van onze jongeren van alles te beleven en er is veel vrolijkheid. Maar het hart van dit werk is dat de jonge gemeente in kleine zelfstandige groepen bij elkaar komt om de signalen uit de andere wereld op te vangen. Die signalen die bewaard zijn in de Bijbel en die de kerk ons heeft doorgegeven in haar belijden en in haar liturgie. Gods grote tegenspeler is er nog altijd op uit ons dit te ontnemen en daarom is hij voortdurend bezig de Bijbel uit onze gezinnen, uit onze culturen en uit onze wetenschappelijke en politieke bedrijvigheden te lichten. Het is hem ten dele ook gelukt. Ruim 30 jaar geleden zag iemand dit al aankomen en hij schreef dat het verdwijnen van de Bijbel uit onze westerse samenleving was als het kraken van balken dat de ineenstorting van Europa voorspelt. Daarom zouden wij onze jongeren vanmorgen willen bezweren, blijf toch in het krachtenveld van de Bijbel. Buiten dat krachtenveld kom je in de laatste oever op de laatste oever terecht, waar geen signaal uit een andere wereld meer doordringt en waar alleen het grote sterven ons wacht. Maar meteen zullen we ons realiseren dat de jonge gemeente die luistert naar het oude woord kwetsbaar is. De vijand loert op in de poort. De duivel slaat zijn beleg om zo'n jongerengroep, evenals eeuwen geleden om Dothan. Hij is ervan op de hoogte. Hoeveel we te weten komen, hoeveel kracht we putten en hoeveel weerstand we krijgen als we Gods signalen horen. Daarom hebben onze jongeren het brood nodig dat we als gemeente een muur van gebeden om hen leggen. Zoals Elisa eenmaal bad voor zijn knecht, u weet hoe die jongen op die ochtend van het beleg geschrokken is. Toen hij 's morgens vroeg het Syrische leger ontdekte, de wagens en de paarden geteld had, schoot zijn gemoed vol. Niet vol psalmen, maar vol angst. Met holle angstogen en fladderende haren
stuift hij bij Elisa binnen. Ach, mijn heer, wat moeten wij doen? Hij is radeloos. Toch was deze jongen geen atheïst. Hij zou graag met ons gezongen hebben, nooit kan het geloof te veel verwachten. Uit idealisme was hij assistent van de profeet geworden. Was dat zo? Het was echt wel een gelovige jongen. Maar ook gelovige mensen kan opeens de moed in de schoenen zinken. Ach, meneer, wat moeten we doen? Wat vangt Elisa, die alle eeuwen bekend is gebleven als de vriendelijke profeet, deze jongen prachtig op? Hij heeft niets van dat soort christenen en dat de profetenmantel omwerpt om jong en oud de mantel uit te vegen. De profeet weet wel dat in zulke situaties grotere kerels om hun moeder geroepen hebben. Nu de narigheid zich zo huizenhoog om deze jongen opstapelt en de moed hem in de schoenen zinkt, steekt de profeet hem eerst een riem onder het hart. Vrees niet. Volgens mensen die het nageteld hebben, staan deze twee woordjes 365 maal in de Bijbel. Een heel jaar lang kunnen we ons dagelijks van een ander verband laten zeggen dat we niet hoeven angstig te zijn. Vrees niet, want alles is anders dan het schijnt. Die bij ons zijn talrijker dan die bij hen zijn. Jij en ik staan in hun overmachtige werkelijkheid. Dat de macht van de Syriërs daarbij in het niet zinkt. Onwillekeurig denken we nu aan de psalm van de hemelsvaartsochtend. Gods wagens boven het luchtig zwerg zijn 10 en 10 maal 1000 sterk, verdubbeld in getalen. Elisa steekt zijn knecht een riem onder het hart. Maar het is alsof hij op hetzelfde moment ontdekt dat deze jongen onmogelijk zien kan wat hij ziet. Vurige wagens en vurige en paden overal op de glooiingen van de heuvels. Elisa is een ziener, maar zijn knecht is alleen een kijker. Kijkers en zieners praten alleen altijd langs elkaar heen. Een kijker kijkt niet verder dan zijn televisieschermen lang en zijn avondblad breed is. Hij flitst alleen momentopnamen en u kunt hem 100 maal horen zeggen: ik heb het wel bekeken. De ziener daarentegen kijkt tegen de dingen aan en ziet er meteen doorheen. Hij bespeurt in het gebeuren van het moment, het perspectief en van heel de geschiedenis. Hij ziet zo'n zenuwoorlog tussen Israël en Syrië als een korte episode in de eeuwen omspannende strijd tussen het Rijk Gods en het Rijk der Duisternis. De kijker bekijkt het gebeuren bij het blitslicht van de momentopname. De ziener ziet het in het licht der eeuwigheid. Toen in de tijd Nederland het zoveelste 100.000ste televisietoestel was geplaatst, heeft iemand gezegd: we hebben nu bijna 1 miljoen kijkers, maar we hebben geen zieners meer. We hopen dat hij overdreven heeft, maar het is wel duidelijk dat kijkers en zieners elkaar niet verstaan, zoals de knecht van Elisa de profeet niet kan verstaan. Hoe kan de profeet nu zeggen dat er meer aan hun kant staan dan aan de overkant? Hij heeft toch goed uit zijn ogen gekeken. Achter Dothans muren ligt heel het leger. En 1 plus 1 is nog altijd 2. Ook al is het ene dan een profeet en de andere een knecht. Merkwaardig, hier staan 2 mensen vlak naast elkaar. De een ziet het wel, de ander niet. Een kijker en een ziener. Hier is een oudere de ziener en de jongere een kijker. Maar soms is het ook andersom. Dan is een jongere de ziener en de oude een kijker. Zo was bijvoorbeeld koning Saul een kijker,
Maar zijn zoon Jonathan een ziener. Wat kunnen we in zo'n geval voor elkaar doen? We kunnen natuurlijk boos worden en elkaar verwijten maken. Maar, jongen, zie je het nu nog niet? Op die manier deed Elisa het echt niet. Elisa is er namelijk hartgrondig van overtuigd dat zien genade is. Voor 100% genade. Het is een onbeschrijfelijk wonder als plotseling of langzamerhand de schellen van je ogen vallen en we gaan zien dat alles anders is dan het schijnt. Daarom doet Elisa wat in zo'n situatie het enige mogelijk is. Toen bad Elisa: Heere, open toch zijn ogen, opdat hij zie. Dat is een prachtige gebed. Dat prachtige gebed willen we elkaar vanmorgen doorgeven. En we willen het vandaag vooral bidden. Met het oog op de jonge gemeente en het jubilerend jeugdwerk. Misschien zijn er onder onze ouderen nog heel wat kijkers. Ouders en grootouders schudden misschien wel eens het hoofd om die meisjes en jongens die nog niet helemaal zien wat zij zien. De jeugd leeft in zo'n heel andere wereld. Ze hebben een ander levensgevoel. Ze waarderen heel andere muziek. Soms kunnen ze zo vreemd stil zijn en ze praten zo moeilijk. Er moet heel wat gebeuren voor ze bij hun ouders of grootouders komen en zeggen: ach, wat moeten wij doen? We kunnen natuurlijk proberen met onze jongeren te praten, maar aan alle kanten gaat iets anders vooraf. U bent het toch met Elisa eens dat zien genade is. Voor 100% genade. Nu, dan moeten we in de allereerste plaats bidden. Bidden voor heel de jonge gemeente. En ook voor de ongelovige meisjes en jongens. Het oude gebed van de profeet. Heere, open hun ogen opdat zij zien. Geef gij in uw grondeloze barmhartigheid dat onze jongeren geen kijkersmachines zijn en dat ze zich betrokken weten in een adembenemende strijd tussen het rijk van het licht en het rijk van de duisternis. Als het straks Hemelvaartdag is, zijn er zo'n 10.000 meisjes en jongens in Utrecht bij elkaar. Via de radio kunt u ze horen zingen. Zij vertegenwoordigen de jonge gemeente. Laten we dan aan hen denken en een muur van gebeden om hen trekken. Heren, open de ogen van de jongeren dat ze zien. We vragen vanmorgen aan heel de gemeente dit jubileumsgeschenk bij elkaar te brengen. En mogen we vanmorgen dan speciaal eens denken aan de bejaarden in ons midden. Bejaarden die door heel veel strijd en na heel veel tranen tot echte zieners geworden zijn. U weet dat zien genade is, 100% genade. Bid dan voor de jonge gemeente en laat het biddend zo aanstekelijk werken dat duizenden jongeren ergens in de stilte of met elkaar in hun vereniging mee gaan bidden. Heren, open onze ogen opdat we zien. We kunnen zeggen dat dit een gebed van alle tijden is. We vinden het immers in 2 Korinther 6. Maar we kunnen ook zeggen dat deze bede typisch een gebed voor onze tijd is. Niemand weet of wij al op de laatste oever leven, maar iedereen kan ontdekken en dat tienduizenden in onze tijd geen enkel signaal uit de andere wereld meer horen.
Het lijkt wel alsof ergens een tuimelraam is weggeschoven, waardoor een loodzwaar zwijgen op ons drukt. En alleen het grote sterven werkelijkheid is. Wij moderne mensen zijn niet modern, omdat we op scooters rijden en naar de tv kijken. Maar wij zijn een nieuw soort mensen, omdat we niets meer van God en van zijn werkelijkheid merken. En dat is nu maar het meest beklemmende probleem van onze dagen. Niet het minste ook een jeugdprobleem. Er zijn mensen die met dit probleem in een ommezien klaar zijn. Als wij niets van God merken, is God natuurlijk afwezig of ondenkbaar. Of onkenbaar. Maar het ligt deze conclusie inderdaad voor de hand. Als uw radio plotseling geen geluid meer geeft, concludeert u dan ook dat de studio in Hilversum in het niet is verdwenen? Zou het niet meer voor de hand liggen dan dat uw toestel, een lamp, is kapot gegaan of een antenne gebroken? Als we niets van God merken, zou het dan niet mogelijk zijn dat er iets in ons kapot is? U weet toch wel wat er allemaal in ons kapot is gegaan, ten gevolge van de grote kortsluiting met de hemel, die de Bijbel zonde noemt. Ergens was plotseling een tv-toestel defect. Het beeldscherm was niet te zien. Toen een technicus het toestel onderzocht, bleek er een compleet muizennest in het apparaat te zitten. Hoeveel muizen nestelen zich dagelijks weer diep in ons, waardoor we de beelden van God niet meer zien? De muizen van onze zelfzucht en liefdeloosheid, van onze haatdragende en onze hoogmoed, van onze zelfzucht en van onze onverschilligheid. Als er werkelijk helemaal niets in ons kapot was, zouden we, evenals Adam, elke avond God ontmoeten in de avondkoelte van het paradijs. Elisa wist het wel. Als we niets zien, ligt dat niet aan God, maar aan onze ogen. En dat is nog altijd zo. Maar waarom gaan er ook in onze tijd, waarin we zo druk spreken over de afwezigheid van God, telkens weer ogen open? Opdat achter de mens nog altijd de knielbanken staan van de heilige algemene christelijke kerk waarop gebeden wordt. Heren, open hun ogen, opdat ze zien. En omdat deze God, tot wie het gebed wordt opgezonden, zich heeft doen kennen als de hoorder der gebeden. Elisa bad voor zijn knecht en de jongen zag het. Gods wagens boven het luchtig zwerk zijn 10 en 10 maal 1000 sterk. De kijker werd plotseling ziener. Ineens zag hij het ongelooflijke scherp. We zijn betrokken in een geweldige worsteling tussen Gods legermachten en het rijk der duisternis. En die bij ons zijn talrijker dan die bij hen zijn. We roepen vanmorgen op tot gebed, opdat we weten van de hoorder der gebeden. En we doen dat te meer vrijmoedig, opdat de Bijbel niet ophoudt bij Koningen 2 vers 6. Het gebed gaat open ogen. Het gebed gaat om open ogen. Trek mee van het Oude naar het Nieuwe Testament. Ook daar zien we iemand bidden. Heren, dat ik ziende mag worden. En in Johannes zien we een kijker en een ziener samen op weg naar Jezus. Nathanael zag het nog niet, Filippus zag het wel. Kom en zie, zei de ziener tot de kijker.
En toen stonden ze voor iemand die niet hoefde te bidden. Heere, open zijn ogen op dat hij zie. Maar die kon zeggen, ik ben gekomen omdat wie niet zien mogen. Hij had Nathanael het eerst gezien. Eer Filippus u riep, zag ik u onder de vijgenboom. Ja, zo begint het nog altijd. Eerst worden wij gezien en pas daarna gaan we zelf zien grote dingen dan Elisa en zijn knecht. Jezus zegt, voorwaar zeg ik u, gij zult de hemel open zien en de mensen en de engelen Gods opstijgen en neerdalen op de Zoon des Mensen. We zullen meer zien dan Jacob die te Bethel droomde van een ladder vol engelen. We zullen Jezus zien met eer en heerlijkheid gekroond. En zo zijn we dan bij het grote feest van donderdag aanstaande. De open hemel boven Jezus en de engelen die hem dienen en danken. Jezus, de koning van de engelenmacht, die in Efrata's veld voor hem parade hield en die nu weer voor eeuwig zijn engelens zijn. Gontsloot u voor de vorst der heren, o poorten der gerechtigheid, van veen der legermachten heren, in zijn middelaars majesteit. Als antwoord op Elisa's gebed zag de jongen in Dothan de knechten van God. Als antwoorden op het gebed der gemeente zien onze jongeren de Zoon van God. En de hemelvaartsmorgen breekt aan als een schoner, reiner dag. Die ochtend van 2 Koningen 6. Maar nog eens, onze ogen moeten ervoor open zijn. Dat heeft Jezus zelf gezegd. Namelijk in datzelfde doorboor dat hij zo even slechts voor de helft heeft aangehaald. Maar bij halve Bijbelwoorden mogen we niet leven. De Heer zei, tot een oordeel ben ik in de wereld gekomen, opdat wie niet zien mogen, en wie zien blind worden. Wie als kijker denkt, dat hij het wel bekeken heeft, gaat steeds minder zien. In het verhaal dat in 1 Koningen 6 volgt, horen we dan ook, Een heel leger dat stekenblind is. Het is mogelijk dat we op de duur helemaal geen visie meer hebben en overal in het duister tasten. Dat is dan werkelijk de laatste oever. Daar wordt geen enkel signaal meer opgevangen. En terwijl anderen de Vader horen spreken, zegt men daar, het was een donderslag, het was een diep ernstig woord, als juist hij die kwam om de ogen te openen, ons waarschuwt voor ogen die niet zullen zien. Daarom te meer vragen wij de gemeente van morgen om het jubileumgeschenk van een gebed voor de jeugd. Heere, open hun ogen opdat ze zien. En wie bidt, ontvangt. Hij ziet grotere dingen dan Elisa's knecht. Op hemelsvaardag ziet hij de hemel geopend en de engelen Gods opstijgen en neerdalen op de Zoon des Mensen. Waar we dit zien? Ja, nu sluit zich de preek als een ring. Want we zien het overal, waar we biddend en gehoorzaam de Bijbel lezen. De hemel gaat immers open. De Bijbel, als de Bijbel open gaat. We krijgen dan uitzicht als we eerst inzicht hebben. We zien pas perspectieven als we tevoren naar profeten, evangelisten en apostelen hebben geluisterd. Waarom hebben in onze dagen zoveel, ondanks techniek en wetenschap, welvaart en amusement, en geen enkel uitzicht meer? Waarom schijnt de hemel zo vaag en de Heer Jezus zo ver? Omdat de Bijbel zich
buiten de belangstelling is geraakt en de herinnering aan Gods openbaring steeds meer vervaagt. Grote zieners zijn altijd mensen geweest die bij de Bijbel leefden. Het waren vaak eenvoudigen en kinderen, maar ze hebben iets verstaan van wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen. Wij denken bij dit woord uit de brief aan Korinthe vaak aan het hiernamaals. En we troosten elkaar ermee bij geopende graven, maar de apostel Paulus en de profeet Jesaja, van wie de apostel het woord heeft overgenomen, dacht niet aan een open graf, maar aan een open Bijbel. Dus ze spraken niet over het hiernamaals, maar over het hier en nu. Door de openbaring, door Gods woord, door het woord van God, worden geheimenissen onthuld die geen oog gezien en geen oor heeft gehoord. Onze ogen gaan niet pas open aan de andere kant van het graf. Als wij daarom vanochtend ons jubileumgebed bidden voor jeugd en jeugdwerk, Heere, open hun ogen opdat ze het zien, bidden wij allereerst om een jonge gemeente die een kring vormt van het woord. Dan vragen we of ons jeugdwerk door Gods genade mag blijven, wat het 75 jaar bedoelde te zijn, Bijbelse vorming, of zoals Vonkenberg het zo graag zei, vorming naar het woord van God. Dan trekken wij al biddend onze jongeren binnen het krachtenveld van de Heilige Geest. En daar beginnen de visioenen pas echt los te komen. Uw zonen en uw dochters zullen profeteren en uw jongeren zullen gezichten zien en uw ouderen zullen dromen. Merkwaardig, hier gaan we niet de ouderen, maar hier gaan de jeugd vooraan. Jongeren die dromen van het rijk en die perspectieven zien. Tot op de grote triomf van de jongste dag, als we de Bijbel biddend openen, komen de dromen van de profeten en de apostelen op ons af. We staan met Johannes op Patmos en we zien het geloof. Ik zag en zie een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, want de eerste hemel en de eerste aarde waren voorbij gegaan en de zee was niet meer. En ik zag een heilige stad, een nieuwe Jeruzalem, neerdalen van God uit de hemel, als een bruid die voor haar man versierd is. En ik hoorde een luide stem van de troon zeggen, zie, God is bij de mensen. En hij zal alle tranen van hun ogen wissen, de tranen waardoor we het zo vaak niet zagen. En de dood zal niet meer zijn. Ja, zulke visioenen komen op ons af als we Jezus Christus hebben ontmoet. En ze blijven zich onweerstaanbaar aan ons opdringen. En die er door bemoedigd zijn, zeggen, zelfs op de laatste oever, één ding weet ik, dat ik blind was en nu zie. Daarom vragen wij nog eenmaal, laten wij een jubileumsgebed bidden voor de jonge gemeente en voor onszelf. Heere, open onze ogen opdat we zien. Zien niet alleen radioactieve wolken, maar ook de wolk van de jongste dag die nadert. Geef dat mijn oog het goede aanschouw, hetwelk gij uit onbezweken trouw uw uitverkorenen toe wilt voegen. Heer, open onze ogen, opdat we zien hoe we op een zomeravond de bomen roerloos staan te wachten op u. Hoe de duiven nu al vliegen langs het paradijs. En hoe de wingerd bevend hangt tegen de muur om uw grote toekomst. En hoe de rozen geuren tegen een dunne wand om uw laatste geheim.